Power to the People is trouwens de vaste huisband bij Tech Talk Late Night. Dus elke maand zijn ze er weer. We hebben ook af en toe wat gastmuzikanten. En misschien straks aan het einde ook één van onze gasten die we nu krijgen. Dat moeten we straks nog even zien. Dat wordt spannend, want we gaan jammen met z'n allen. Goed, we hebben even gekeken naar marketing, Google, Facebook. Ze weten alles van ons. De Belastingdienst kwam ook nog even ter sprake. Allemaal data die verzameld worden op internet. Maar toen hij hier naartoe kwam, liet u ook een heel spoor van data achter u. Dus met het OV-reis, met de auto, allerlei apparaten die ons niet alleen volgen, maar ons ook helpen onderweg. Waar ligt de balans? Wat wilt u laten zien? Wat wilt u niet laten zien? We gaan erover praten met twee mannen die over heel belangrijke apparaten gaan, die ook wel een beetje uniek zijn in Nederland, namelijk TomTom en de OV-chipkaart. Dames en heren, een hartelijk applaus voor Simon Hania en Sergei Katus. Heren, welkom. Ja, zoals u ziet, we wisselen een beetje tussen de criticasters en de mensen die echt het werk doen, de data verzamelen. Sergei Katus, jij was de afgelopen 4 jaar de privacy officer bij de NS. Klopt. Regelmatig in het nieuws gekomen. Ja. Regelmatig het nieuws gekomen, met de OV-chipkaart natuurlijk. Simon Hania, jij werkte vroeger als technisch directeur bij Access for All. Daarna ging je bij TomTom werken. Ook daar ben jij nu de chief privacy officer, zoals dat heet. Laten we beginnen met de basics. Jullie hebben allebei verstand van een apparaat wat de meeste mensen van ons gebruiken dagelijks, maar we weten niet wat daarmee gebeurt. Simon, laat ik bij jou beginnen. Als ik met een TomTom onderweg rijd, dan weet dat ding aan de hand van satellieten waar ik ben. Maar er gaat ook data naar jullie toe. Wat wordt er allemaal verzameld via dat kastje? Nou, je begint eigenlijk al met de tekst dat de data naar ons zou gaan. Dat is dus niet zo. Even voor het goede begrip moet ik vaak toch nog uitleggen. GPS is alleen maar zenden, is niet ontvangen. Er gaat niks terug. Dus dat kastje, dat weet waar jij bent en heeft alle kennis en elektronica aan boord om jou de weg te wijzen. De kaart zit aan boord, in tegenstelling tot bij veel smartphones. Hij zit aan boord en hij weet je de weg te vinden, dat tik je in. Nou, is het zo dat wij je vragen op het apparaat, wil je ons helpen onze kaarten te verbeteren? En dan pas gaat die data verzamelen en naar ons toesturen, die we vervolgens compleet anoniem verwerken. Maar toch heeft het CBP jullie op het College Bescherming Persoonsgegevens, ja, jullie op de vingers getikt. En dan gaan we weer de gebruikersovereenkomst. Er waren dus mensen die kregen een TomTom en die werden niet goed geïnformeerd over wat jullie verzamelen. Hoe ging dat? Nee, wat het CBP zei is dat we ze niet helder genoeg informeren. Ja. Nou, daar waren we het mee eens, want ja, daar was die publiciteit over te doen. Dus dat hebben we verbeterd, dat vind je nu op alle apparaten. En daar hebben we ook een website van gemaakt die dat uitlegt. Ja. Dus als je nog tijd hebt, kan je die nog laten zien. Staat een filmpje op, wordt het helemaal uitgelegd. Dus dat was het goede nieuws wat het CBP zei. Die zei ook, de manier waarop jullie doen, die vinden we goed. Want jullie anonimiseren goed. En vervolgens wat je ermee doet, is dat je er ook op let dat wat je bijvoorbeeld in die kaart stopt, niet gede-anonimiseerd kan worden. Dus je kan niet op basis van de informatie die wij bijvoorbeeld ter beschikking stellen aan overheden voor wegenplanning, kan je niet meer teruggaan naar de persoon die dat ooit vrijwillig heeft bijgedragen. Ja. Oké, maar naast die kastjes, scannen we ook of de telefoons over de weg gaan, toch, of niet? Nee. Nee? Nee, dat doen wij niet. In een aantal landen is het zo dat wij gegevens krijgen van telecomleveranciers die we kunnen gebruiken om verkeersinformatie van te maken. Maar niet alleen telecomleveranciers, ook de mensen die met een TomTom-kastje rondrijden waar een ingebouwde dataverbinding in zit. Ja. Oké, en daar zie je dus wel van, die gaat daar naartoe. Net als een mobieltje, nou, dat je bij een antenne inlogt en dat soort dingen. Dat zien we niet. Want zodra we die gegevens binnenkrijgen, knippen we alle identificerende gegevens, dus het serienummer van het apparaat enzovoort, eraf. En dan hebben we alleen nog maar dat spoortje van informatie. Dat gaat in een grote verkeersgegevensbrouwerij, zou je kunnen zeggen. Ja. En daar kunnen we dan van zien van, nou, hier op de Prinsengracht staat een file. Als hij er nu zou staan. Dus jullie zien alleen maar, er zijn auto's. En ja, we verwerken die gegevens dus anoniem. Okay. We hebben er dus erg voor gezorgd dat het niet kan met heel veel techniek. Wat nou het interessante is, en dat is een van de dingen die ik nou binnen TomTom steeds uitleg, dat er een heel belangrijk verschil is tussen wat je doet, hoe je technisch ingeregeld hebt, en wat je zou kunnen doen.
Wat je doet, is in feite wat je afspreekt met de klant en dat vertel je. Maar wat je zou kunnen doen, dat is het juridisch kader wat naar gekeken wordt door juristen als die van het CBP. Ja. En ik leg de engineers bij ons dus uit dat daar waar zij te maken hebben met natuurwetten, juristen vaak denken dat wij in staat zijn natuurwetten te overtreden. Okay. En daar lijkt het soms ook op. En dat is de reden waarom we ook heel scherp zijn op met name locatiegegevens. Dat als je er heel kritisch naar kijkt en als je maar genoeg hebt, dan kan je inderdaad wel weer iemand heridentificeren. Ja. Nou, dat hebben we ook onderkend en dat is de reden waarom, en dat hebben we ook aan het CBP verteld, en daar waren ze eigenlijk wel tevreden over, dat we die gegevens, dus de ruwe data, zelfs al is die anoniem, nooit aan anderen ter beschikking stellen. Die houden wij voor onszelf en daar maken we kaarten van, verkeersinformatie, maar bijvoorbeeld ook informatie over hoe snel, hoeveel tijd kost het nou echt om bijvoorbeeld vanuit allerlei plekken in de stad bij een ziekenhuis te komen. Want dat kunnen wij berekenen aan de hand van die gegevens die we hebben. Okay. Nou, ik ben enigszins gerustgesteld. Die data wordt benut om ook de verkeersstroom te helpen en dat soort dingen, geanonimiseerd. Ik kom straks nog even bij je terug om te vragen wat andere mensen nog allemaal verzamelen onderweg. Onder andere ook de politie en dat soort mensen. Ja. Maar eerst even de overchipkaart, want jij hebt het over privacy. Ja, natuurlijk, de overchipkaart is dan een fantastische oplossing daarvoor. Want nou ja, vroeger hè, dan ging je dan naar zo'n loket en daar zat dan een kerel en die zei, ik ga naar Amsterdam. Ik kreeg een kaartje. Dus die kerel die daar stond en die persoon achter je, die wist dan dat ik naar Amsterdam ging. En dan in de trein kwam er een conducteur langs en die zag ook dat ik naar Amsterdam ging. Nou, met over chipkaart, check-in, niemand weet waar ik naartoe ga. Hè? Maar goed, daar is het niet voor bedoeld natuurlijk. Waarom zijn we ooit begonnen aan die over chipkaart? Dat is een hele goede vraag. Misschien moet je dat innovatie noemen. Het is net als met geld. Tegenwoordig betaal je eigenlijk heel veel met je chipknip en je pinpas. En waarom zou dat ook niet kunnen met een papieren vervoerbewijs? Dat kun je ook digitaliseren. Hè? Dus je kunt op een gegeven ogenblik iets wat vroeger op papier was, wat je gebruikte om te laten zien van kijk, ik mag ergens heen of ik heb ergens voor betaald. Waarom zou je dat niet ook mogen digitaliseren? Zo kun je tegenwoordig ook naar de bioscoop. Dat heet een e-ticket. Of met het vliegtuig, ook een e-ticket. En eigenlijk heb je ook een e-ticket met de overchipkaart. Dan heb je een stukje plastic en daarin koper. En in de chip laat je eigenlijk je treinkaartje. Maar dan digitaal, dus virtueel. Ja, maar goed, als je ergens betaalt, is dat één plek. En als je met de overchipkaart ergens incheckt. Ja. En vervolgens weer ergens uitcheckt, dan kunnen ze dus ook zien van waar naar waar je gaat. Ja, dat zou kunnen, maar dan kom je eigenlijk bij wat TomTom ook vertelt. De techniek kan het misschien wel, maar als je het nou zo organiseert, en zo zit de overchipkaart toevallig wel in elkaar, dat je het anonimiseert, en zo is dat ook vormgegeven, dan check je dus in en uit met een overchipkaart, maar het enige wat een NS kan zien, is dat er wordt ingecheckt met iemand, door iemand met een bepaald nummer. En jullie hoorden Peter Olsthoorn net al zeggen, ja, zo'n IP-adres, is dat nou een stukje privacygevoelige informatie? Is dat nou zijn dat persoonsgegevens? En zo werkt het eigenlijk ook een beetje met de OV-chipkaart. Aan de buitenkant van de kaart staat een nummer, dat is je klantnummer. En aan de binnenkant van de kaart staat een totaal ander nummer. En NS kan in principe niet zien dat jij als klant, bijvoorbeeld je bent een student en je hebt recht op een studentenreisrecht. NS kan niet zien dat jij als student in- en uitcheckt, waar je in- en uitcheckt. Het enige wat NS ziet is nummer 1234567 89. Dan ben ik toch benieuwd, Serge. Kun je me even aanzetten, Michiel? Ja. Dit is mijn OV-chipkaart. Hè. Dat kennen jullie allemaal wel, mijn OV-chipkaart. En dan kun je dus je eigen reizen kun je dus, terughalen. Ja. Dit ben ik. Ja. Dat vind ik wel interessant. Hè. Door waar ik in- en uitcheck kun je zien waar ik ben. Ik weet niet of je het kunt lezen daar, maar je kunt hier zien dat ik ben in 1 week tijd 3 keer naar een ander ziekenhuis geweest. En dat heb ik aan mijn werkgever destijds laten zien. Dan zult hij denken, van, nou, dan denkt die werkgever, die jongen is ziek. Ja, als je naar zoveel verschillende ziekenhuizen gaat, dan is er wel iets mis met je. Nee, dat was een declaratie, want voor mijn werk moest ik daar zijn voor interviews. Kijk, nu geef ik als persoon dus de context voor deze data. Daar is het voor bedoeld. Maar als iemand anders dit ziet, dan denken ze, die gozer is ziek. Wie kan het nou nog meer zien, dit? Kijk, NS ziet dit niet. Wat je, je bent dus geen student. Laten we daarmee beginnen. Nee. Dus NS kan het wel zien van zijn eigen klanten. Dus als je zegt, ik ben klant van NS. Dat is een beetje hetzelfde als wat TomTom zegt. Op het ogenblik dat je ja zegt
tegen NS. Je mag het van mij gaan verzamelen. Of in ieder geval, ik wil klant zijn bij jou. Ik wil bij jou een NS-jaarabonnement hebben. Dan ben je klant van NS. Dan kunnen dit soort gegevens, dat is ook weer handig. Hè? Want dan kun je zien of er verkeerd is afgerekend. Of dan kun je zien, het biedt service, laat ik het zo zeggen. Je mag ook zeggen, dat wil ik niet. En dan kun je dit soort opties uitzetten. Daarvoor ga je naar mijnns.nl en dan heb je van die vakjes die je... Maar staat dat standaard aan of standaard uit? Nou, de wet zegt dat je dit soort dingen standaard... dus dat je het wel mag zien en dat iemand actie moet ondernemen. Dus dat heet opt-out, om dit soort dingen uit te zetten. Oh, dus als je dat niet wil... Dus als je zegt, ik ben klant van NS, dan staat dit standaard aan en dat kun je ook weer uitzetten. Ja. Nou, dat is ook wat. De politie. Hè? Dus als je het over privacy hebt... We moeten dat vind ik leuk dat je zegt, dat vind ik nou ook wat. Hè? Maar ik zei net al, in de wet hebben we daar met z'n allen afspraken over gemaakt. Ja. En waarom zou het ook wat zijn als het in de wet eigenlijk zo geregeld is? Het lijkt net alsof het raar is dat bedrijven dat doen. Nou, het is steeds van krijg je iets waar je om gevraagd hebt... of moet je iets wat je niet wil uitzetten? Okay. Dat is het dilemma steeds. Ja. En daar zitten bedrijven ook mee. Hè? Dan kun je dus je afvragen als bedrijf. De wet zegt, zie de wet als een soort voetbalveld. De wet zegt, je mag binnen de lijnen van het veld spelen. En dan kun je als bedrijf zeggen, ja maar wacht even. Als onze klanten dat niet willen, als ze massaal bij ons vandaan lopen. En dat is in het geval van een NS wat lastiger dan bij een... Ja, tuurlijk, hè, ik hoor dat al zeggen. De NS is natuurlijk een monopolist. Maar... als de klanten massaal bij ons weglopen... of als er zoveel discussie over ontstaat in de media... dat je enorm veel tegenwind krijgt als bedrijf... dan raak je reputatie beschadigd. Nou, als bedrijven iets erg vinden, dan is het wel reputatiebeschadiging. Ja. En dan zullen ze dit soort dingen ook aanpassen. Dus in die zin kun je natuurlijk je macht als consument ook best wel laten gelden. Maar ook de NS was dus in mei door CBP op de vingers getikt. Ja, omdat ze dus ook zelfs bij de anonieme kaarten... dus e-mailadressen verzamelden van mensen om ze toch een reclame te sturen, dat soort dingen. En dan kom je dus bij de vraag, hè, Simon zei het net ook al, zijn die anonieme gegevens, echt als je die gegevens ziet, dan kun je geen touw aan vastknopen. Je kunt echt niet zien wie het is. Er staat niet, Chris is ingecheckt op, dat kan NS niet zien. En ook niet waar, als je geen klant bent bij NS, is die data onbekend. Ja. Dan ziet NS natuurlijk wel die, noem het maar, procesinformatie, heel anoniem. En dan kun je daarover soebatten of dat nou privacygevoelig is of niet. En wat je moet doen als bedrijf is daar natuurlijk, ook al is het anoniem, je bent er heel zuinig op. Je geeft het niet aan de politie zomaar, je houdt het bij je. Het is jouw klantinformatie, dit is waarmee je klant op een nette manier moet bedienen. Ja. Dat klantvertrouwen wil je niet schaden. En in die zin ben je op die anonieme informatie heel zuinig. Maar zijn het nou persoonsgegevens? Ja. Is dit nou waar het CBP heel erg moeilijk over moet doen? Ze deden heel erg moeilijk. Nou, ze deden heel erg moeilijk. Laat ik het anders even omkeren. Hè? Ik wil ook niet blijven doorzeuren dat alles anoniem moet blijven. Ik wil er even iets op aanvullen. Want inderdaad, het CBP heeft daar een vrij strikte interpretatie van de wet. Ja. Die niet ook overal elders in de wereld gedeeld wordt. Ook in andere landen van Europa die dezelfde wetgeving hanteren. En dat levert dus een probleem op, ook weer als je internationaal opereert en concurrentie hebt van bedrijven uit Amerika die wet wel kennen, maar eigenlijk liever helemaal niet hanteren. En waar die wet vervolgens niet gehandhaafd wordt. Okay. Dus er zit in die zin meer aan vast dan even, het is maar een interpretatie. Er hangen grote belangen aan. Dat is eigenlijk wat ik maar wil zeggen. Ja. Nou, dan wil ik toch even de meningen hier peilen, want het CBP, we hebben het al een paar keer genoemd, hè, die controleert dit soort bedrijven over van, doen die nou goed of niet? Wie vindt er nou dat het CBP eigenlijk te ver gaat en wie vindt dat het CBP niet ver genoeg gaat? In dit soort gevallen bij deze heren. Wie vindt dat het CBP niet ver genoeg gaat? Ja, Miek natuurlijk. Wie vindt dat het CBP eigenlijk te ver gaat? Een beetje een zeikert is ook, ja? Enkele handen. Dus de meeste mensen weten het niet. Misschien doet het CBP er gewoon ook helemaal niet toe. Dat kan ook natuurlijk. Nou ja, misschien moet je de vergelijking als volgt maken. Hè? Ik heb het CBP heel hoog in het vaandel zitten. Even voor de goede orde, alles wat ik zeg, ik ben geen NS meer. Hè? Dus het is persoonlijke titel. Maar toch, ik zei net al, die wet is een voetbalveld. En wat het CBP enorm doet, en dat is jammer... Want daarmee krijg je heel veel discussie. Wat het CBP zegt eigenlijk is, het voetbalveld is net zo groot als de middencirkel, of liever gezegd de middenstip. En wat voor bedrijven natuurlijk enorm belangrijk is, is om de volle breedte van het speelveld te kunnen benutten, om te kunnen ondernemen in het digitale tijdperk. En dan het af laten hangen van, wat wil de klant? En daar moet je eigenlijk de dialoog over aangaan. In die zin vind ik de actie van Miek Wijnberg, ja, de Belastingdienst is geen bedrijf, maar even goed... Vraag een ander btw-nummer.
Zeg tegen NS, dit wil ik niet. Of tegen welk andere informatieverwerker. Tuurlijk, ga die dialoog aan. Ga het gesprek aan. En doe normaal over privacy. Hè? Ja. Dat is denk ik wel heel belangrijk. Ja. En dan moet zo'n bedrijf ook zo volwassen zijn. En noem het digitale duurzaamheid. Om daar op een hele nette, verantwoordelijke, transparante, evenwichtige manier mee om te gaan. Ja. Ja. We hebben het nu over reclame gehad. Hè? We hebben het al lang genoeg over. Even naar de veiligheid. Je kunt natuurlijk ook omkeren. Hè? En dan bedoel ik niet dat de politie alles maar in de gaten moet houden. Maar stel, er gebeurt echt iets. Op de weg of in de trein. Waarvan we denken van dan vinden we het eigenlijk wel goed dat de politie dat ziet. Hè. Ze hebben ook artikel 2, wetvordering gegevens, als er verdachten zijn, moet die data op te vragen zijn. Kan dat bij jullie? Hebben ze iets aan het TomTom-kastje? Of moeten ze zich dan toch wel echt beroepen op allerlei andere middelen die we onderweg tegenkomen? Nou, zo'n TomTom-kastje, als ze dat in bezit hebben, kan er natuurlijk forensisch onderzocht worden. Ja, dan kun je nog wel terugtraceren waar de moordenaar van Marianne Vaatstra is dat geweest. Dat ligt eraan, maar als je op internet zoekt, er is forensische software te koop die tomtommetjes kan analyseren. Okay. Hebben wij overigens niet aan meegewerkt, dus ik weet niet wat de bewijskracht daarvan is, maar nee. Die software, en die wordt ook gebruikt. Ja, dat kan, maar dat is niet anders dan met een mobiele telefoon of een kluis die geopend wordt of ander sporenonderzoek ter plekke. Maar, dus dat gebeurt. En wat is er nog meer langs de weg waarmee ze dat kunnen? Dus los van de TomToms? Nou, de belangrijkste bron is gewoon de verplaatsingsinformatie van mobiele telefoons natuurlijk. Ja, daar wordt naar gekeken, wie waar. Nou, dat is een makkelijk ingeregeld proces. En dankzij de wetgeving dataretentie is vrij goed vast te stellen wie hier vanavond geweest is als dat nodig is. De wetgeving dataretentie, wie kent dat? Ja? Wie kent hem niet? Kijk, nou, dat zijn van die dingen, dat moet u echt weten. Want iedere keer als u belt, internet en dat soort dingen, dan wordt dus, wat is het inmiddels, 18 maanden opgeslagen. Voor het geval er wat aan de hand is, kunnen ze dat doen. Met wie u belt, wanneer het gesprek gestart is, wanneer het gestopt is. En ook welke masten, de mastgegevens, bij welke mast u op dat moment uw telefoontje aangemeld was. Ja. En dat gebeurt dus bij elk gesprek. Maar het gebeurt ook voor elke datasessie. En uw telefoon doet dat vaak ongemerkt. En effectief betekent dat, dat als u uw telefoon aan heeft en de dataverbinding is actief, dat u gewoon een spoor achterlaat. Dat is gewoon parlementair goedgekeurd in Europa. Dus dat gebeurt. Er is ook een Duitse journalist. Die heeft de informatie over zichzelf op weten te vragen. Heeft het op een kaartje gezet. En dat geeft een heel mooi beeld van zijn levensloop. Ja. Goed, tot slot even de OV-chipkaart. Je ziet hier mijn OV-chipkaart. Ik heb hem gekocht bij de NS. En ik reis bij een lokale vervoerder. En ik zit bijvoorbeeld in de metro van Rotterdam. En daar gebeurt iets verschrikkelijks. Een aanslag, een moord of weet ik het wat. En het geld wordt verrekend bij TransLink Systems. Ergens in Amersfoort zitten die mensen, geloof ik. Een grote database. Ja. Stel, er gebeurt echt iets ernstigs. Waar moet de politie dan zijn? In Amersfoort, bij TransLink Systems, bij de lokale vervoerder of bij de NS? Ja. Nou ja, hier zie je dus het, die anonimiteit waar we het net over hadden. Het is dus anoniem georganiseerd. Dat betekent dat als de politie aanklopt bij NS... NS die informatie niet kan geven, want die hebben ze niet. He, als je bij een je zei net, ik zit bij een Rotterdamse vervoerder in de metro. Bijvoorbeeld. Ja. Dat weet NS dus niet, want je zit bij RET, want dat is die Rotterdamse vervoerder, zit je in de metro. Stel voor dat je wel in- en uitcheckt bij het station, dan is daar dus die anonieme data. Alleen de politie kan niks met die anonieme data, want het is anoniem. En daarom zullen ze iedereen moeten bevragen, zoals dat dan heet. Dat een beetje een raar woord, bevragen. Oh, ja. Maar dan zullen ze dus en bij TLS moeten gaan, naar TLS moeten gaan, en naar de RET moeten gaan, en naar NS moeten gaan, en al die data opvragen. Waarbij zo'n organisatie, zo'n bedrijf, nagaat van, is dit eigenlijk wel een, moeten we hier wel aan meewerken? Want we gaan onze klantinformatie niet zomaar weggeven. Maar als dat een vordering is, dan ben je wel daartoe verplicht. Nou, dat was onder andere mijn werk. Dan ga je dus checken, is dit een rechtmatige vordering? Is dit een goede vordering? Is dit zo specifiek dat we niet hier de hele wereld weggeven? Doe mij even iedereen die is in- en uitgecheckt op stations Utrecht Centraal tussen 6 uur en 8 uur op 21 september. Dat kan dus niet. Kijk, technisch kan het wel. Maar het is anoniem. En tegelijkertijd vindt er zo'n check-up plaats. En ja, hallo, dit gaan wij jullie niet geven. Want dit is natuurlijk wel een enorme phishing expedition. En dat mogen jullie helemaal niet. Jullie zijn niet bevoegd. Okay. En dan zeggen we nee. Okay. Of dan zeggen ze nee. Ja. Goed. Hey, ik wil dit itemtje even afronden. Kom zo even bij jullie hoor. Tot slot nog een persoonlijke vraag. Heb je een saxofoon bij je? Ja. Ja. Kom straks even spelen met de band. Ja, geweldig. Zeker gaat straks even meespelen met de band. Ja. Goed, dames en heren, hartelijk dank. Goed. Simon Ania, Sergio Katers. Hey, okay.